Hey, wat ben je aan het doen? Ik ben een tekening voor het meisje van Henk. Van Henk de Vries. Ja. Waar is Henk de Vries dan? Dat is een hele beroemde schilder. Heel beroemde schilder, uit 1600. Ja. Ja. De komende maanden tilt het op van de band in het Fries Museum. Zowat alle groepen zo'n en 8 van de basisschool in Friesland komen al uit. Voor cultuureducatie biedt Fries Museum en theater. Organisator Stichting Kunstwerk vindt het ook belangrijk voor het onderwijs op de basisscholen. Als je een kind goed wil onderwijzen, dan is dat breder dan taal en rekenen. En dit is een heel programma over de Gouden Eeuw. En hoe kun je de Gouden Eeuw nou beter meemaken dan door het echt te ervaren? De meeste museumbezoekers zijn al enthousiast. Wat is nou leuker? In de klas of in het museum? In het museum. In het museum. Daar hoeven we weer een werk te maken. Ja. Ik vind het echt saai om op het werk te gaan. Vind je hem schilderijen dan net een beetje saai? Nee, ze ben wel bijzonder. Naast het museumbezoek spelen theater voor alle klassen het stuk Ontsnapping naar het vierde eersten. Een voldijprogramma dus. Het vermoeden weer dat een soort school een alternatief ziekje zonen, omdat het een soort tijd en geld kost. Maar het al onmeldings is boppenverwachting. Echt 3.500 kinderen gaan dit programma volgen. Het Fries Museum dacht in het begin of 1000 hebben we wel plek voor. Dus ook daar moesten we weer met z'n allen de schouders eronder zetten en, om het voor elkaar te krijgen. Maar dus van januari tot en met april, 3 dagen per week, rijden er steeds bussen naar Leeuwarden toe. Zodat in totaal dik 3.500 kinderen dit programma kunnen meemaken. Vanmorgen betiert stappen de band in Den Bosch in de eerste bus. Het is een flinke logistieke put om alle band de komende maanden naar jou te brengen. Maar voor verder Arriva zocht het ook zitten, want het is een mooie kans om de klanten van de toekomst te bereiken. Ja, vroeg of laat zullen ze waarschijnlijk toch een keer met de bus gaan reizen. En het is natuurlijk heel mooi dat ze dan op deze manier alvast een beetje kennis kunnen maken met hoe dat gaat met het reizen met de bus. Het kunstproject voor de jeugd rint nog rond mei april.